Ze bestaan nog wel degelijk. Mensen die alleen maar streekdracht dragen. Maar ze zijn intussen wel een bezienswaardigheid. Maatje Schroevers uit Arnhemuiden is er één van. Ze zou niet zonder willen. Ik loop 80 jaar in klederdracht. Van mijn 60 jaar. Is dat gewoon lekker. Maar ja, dan nou werd een beetje, ja, hoe moet ik het nu zeggen? Ja, ik had het er wel aan. Kijk, staan op een foto was ik stagiair. Schoolfoto. Maar ja, het was zo wij. Je wist niet beter, het was... Iedereen droeg het te houden. Jannie Laus uit Oostkapelle verhuurt Walcherse dracht. Zomaar voor een foto of voor een speciale gelegenheid. Ja, die muts die moet netjes sluiten. En je haar moet netjes zitten. Dus al met al sturen we geen boerin weg die niet netjes aangekleed is. Nee, het is wel de zondagse dracht die ze draagt. Dus dat betekent dat je echt je zwarte schort aantrekt. Een hele mooie beuk uitzoekt. En ook je mooie kraan. Want in de week, en als je aan het werk was, had je niet van die mooie gitten kralen aan. Hoe lang bent u nou bezig met het aankleden? Nou, dat is toch wel ruim een half uur, hoor. Dat en we houden nog aan met dit. Ik ben echt gehecht aan mijn dracht. Blijft mooi. Mag ik dat nog even zeggen? Ik heb nog een doek en beuk aan mijn zoon trouwens zijn. En die is 45 jaar oud. En die is nog eens nieuw. Dat verslieg je niet meer, hoor. Heeft u wel eens gewoon burgerkleding aan gehad? Nee, nooit. Er niks van. Ik niet. Dus u bent verder ook nooit met de mode bezig Nee, geweest? nooit. Nee, maar nooit. Ik ben niet aan mode onderdreven en ben er nooit mee bezig geweest. Ik weet ze niet beter. Die was het niet zo dicht van zo. Nou, ik heb wel eens een pootje buiten om te luchten. Maar was ze dan, deze is 20 jaar aan, maar je hebt het nog niet uitgewassen. Het is een beetje moeilijk en bij anderen heb ik wel. Het zijn koperen krullen. Vroeger hadden de kinderen allemaal koperen krullen. Maar als ze echt een hele dag ermee weggaan, proberen we wel een beetje de leukere dingen. Dit deden ze voor de sier. Mijn moeder, schoonmoeder, oma's hadden het altijd allemaal aan. Dit zijn ook nog mutsjes die zijn gedragen. Echt nog van heel vroeger. When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes, and something without warning, love. Ik moest zo van de lagere school moest ik werken bij mijn vrouwtjes en zo in Middelburg. Dat deed je maar, dat was al vroeger heel anders. Je dorst nog wat terug zei, dat was vroeger zo. Je was echt, ja, dat was veel verschillend. Er werden liefjes bij. Ik was ook nog zo'n nuchter meisje, maar ja, veel op land gewerkt heb ik ook. Aardappels op rapen, veel te vlasheiden mee en aardbeien en kersen. En, ja, maar altijd een leuke, gezellige titel op dat land. Met die vrienden, dat was gezellig. Liedjes zingen onder elkaar, haar beste liedjes. En was altijd leuk. Dat heb ik verschillende jaren gedaan, ja. Garnalen, pellen thuis, niet te vergeten. Dat was ook wat. Ik heb vroeger, dat was nog maar 5 jaar, heb ik nog voor, dan mocht je in de Middelburg, voor money meneer. Dat was ook wat, hoor. Dat was niet van de wilde van moeder. Dan was je een beetje aangekleed. Dan mocht je op de Middelburg op de markt staan. En had het dan, die kwamen toeristen, die kwamen van België, weet ik het. En als ze dan een fotootje maakten, dan kwam vragen money meneer. Dat vond ik verschrikkelijk.